Omwoners van het Takoneshof op het Heerenveen spannen een kwart pleitontje in woningbouwstichting Accolade. De mij willen ze uitdwingen dat de bouw van 59 nieuwe huizen op dat plak helemaal stil wordt. Wens laat de gemeente Heerenveen al een heistap op. Omwoners zo'n leesthaar van trillings. De twee broers en drie zussen van Marianne Vaartstra binnen jong te gast in het tv-programma Neet op Vreed van Omroep Friesland. Jera van der Wieken is een verdachte aanhouden van de moord op haar jongste zuske. De broers en zussen bleven 13 jaar lang benamen op de achtergrond, maar willen voor één keer haar persoonlijke verhaal vertellen. Er is een strijd gaande om de remise van de failliete Friese stamtreinmaatschappij in Snits. Er binnen drie partijen die het eigendom van het gebouw claimen. Het gaat om ProRail, de Rabobank en de Friese Bouwgroep. En tot die drie claims kan curator Verdonk net een nieuwe bestemming voor de remise vinden. Het aantal leden van het Keertsboom KNKB is het aantal hier met 450 ton aan. Er zijn op stuit 13.700 leden. Het doel is om dit tal over een jaar of 4 weer op zo'n 15.000 te hebben. Er is wel zwaar hoe het nog heel dit aannemende aantal bezoekers bij Keertspartijen. Joen en vannacht opklarings. De temperatuur is om de 3 graden heen. Morgen een droge dag met kans op zinnen. Het wordt goed 8 graden.